Deutschland, Deutschland, über alles, über alles in der Welt. Oh la la, die Duitsers, die denken toujours dat het hele strand van hun is, hè? Signore, stop met graven, per favore. Waarom? Ik war hier eerst. Ik zeur toch ook niet über die stank van jouw salami? Dat is niet mijn salami, dat is zijn kaas die zo meurt. Mijn kaas stinkt? Dat is toch niet waar, hè? Toch wel. Ik ruik hem hier. De Nederlandse regels voor de luchtkwaliteit zouden die stinkkaas verbieden. Wat kan mij die regels schelen aan? Ik ben beledigd. Voor straf gebruik ik nooit meer een Hollandse aardappel voor mijn Franse frieten. Prima. Dan hoef ik ook geen wijn meer van jou. Helmoet, mag ik een biertje van je kopen? Ah, ik ook. Helmoet, ik geef jou 1000 Italiaanse lire. Tja, ik verkoop het toch liever aan die Hollander, want ik vind jouw Italiaanse geld zo raar. Ruilen dan, voor mijn salame. Nein! Eigenwurst eerst. Madonna, die Duitsers, die zoeken ruzie. Ja, dat doen die Duitsers wel vaker deze eeuw, hè? Hè, wat een gekibbel. Kan dat nou echt niet anders? De dat kan toch anders, man. Dat kan toch anders, man. Help de geschiedenis vooruit, omdat het altijd anders kan. Hallo, Helmoet, hallo Pierre, hallo Mario, hallo Evelien. Wat is het probleem? Zij willen niet met ons handelen. Zij stinken! Wij willen geen ruzie meer! Ik zie 4 koppige Europeanen die alleen maar met zichzelf bezig zijn. Dat kan toch anders? Als jullie weer geen ruzie meer willen in de toekomst, moeten jullie gaan samenwerken. Oh. Maak afspraken over handel, milieu en dat soort dingen en zorg dat iedereen zich dan ook aan die afspraken houdt. Zo wordt Europa sterker. Met gezamenlijke regels, 1 songfestival en wie weet later zelfs ook misschien wel 1 Europese munt. Maar hoe kunnen we nou samenwerken als we zo verschillend zijn? Helaas, mijn tijd is voorbij. Ik moet er weer vandoor, want er is altijd wel ergens iets mis met die goede oude geschiedenis. Ciao, bello. Adieu. En auf Wiedersehen, alle mensen, weer de broeder. Dag, dag, Evelien. Geschiedenis vooruit, omdat het altijd anders kan. Samenwerken? We kunnen het proberen. Gezellig, hè? Misschien moeten we ook 1 groot Europees volkslied hebben. Bijvoorbeeld Wilhelmus. Nee, maar dan heb ik een bitter idee. Alles à fond de la patrie. Alles à fond de la patrie.